Wij hebben ervaren dat wanneer je bij Nijkleerste, wanneer we echt fondsen willen werven en het wordt serieuzer, dan moet je, dat is niet even een kwestie van, oh wij hebben geld nodig, kom maar. Daar moet je met een goed verhaal komen, goed vormgegeven. Je moet de vragen die je verwacht zelf al geformuleerd hebben. En het kost echt een hoop tijd en wijsheid om een goed plan te maken. Nijkleerste is een plek waar we mensen ruimte bieden voor stilte, bezinning en verbinding. Uiteindelijk willen we met Nijkleerste toewerken naar een fysiek klooster waar mensen gastvrijheid kunnen ondervinden en waar ze plek krijgen om aan die stilte en die bezinning en die verbinding te werken. Als financieringsmodel gebruiken wij diverse modellen, maar ik denk dat de basis genoemd zou kunnen worden doorgaand. Het is nooit zo dat je met fondsenwerving of met financiering ooit klaar bent. Dus we hebben diverse manieren. Eén daarvan is dat de pionier wordt betaald door de lokale gemeente. En die is dus wel permanent. Dat scheelt al voor het budget voor de pioniersplek. Maar we hebben ook andere werkers in dienst en daar zoeken we geld bij fondsen en bij organisaties in het land. En dat is natuurlijk steeds voor een periode. 3 jaar, 1 jaar, weer 3 jaar. En dat is een doorlopend proces. Eigenlijk voor onze verschillende vormen van fondsenwerving hebben we verschillende manieren ook van presentatie. Als het echt serieus gaat worden, dan laten we een film maken. Is het wat kleiner, dan doe je dat met ander folder of papierwerk. We hebben voor dit project ook een, ik laat het even zien, een bidboek gemaakt. En daarin zorgen we ervoor dat we een goed verhaal met mooi vormgegeven. Als je doet aan fondsenwerving, dan moet het direct duidelijk zijn, dit gaat ergens over en dit is mooi en belangrijk. Doorgaande fondsenwerving past bij ons, omdat Nijkleerste ook een doorgaand proces is. Je zoekt je financiering en je vorm bij het moment waar je bent. En het is niet zo dat dat ooit voorbij is. Dat is een blijvend proces van zoeken.